zorg, welzijn en onderwijs 15 oktober. Dus we hebben vandaag 3 insprekers. Eén daarvan is de heer Heidakker, die heeft gevraagd om zijn inspraak en mogelijke vragen ook op te mogen nemen op film. In overleg met de Griffie heb ik gezegd, het is tenslotte een openbare vergadering, dat is toegestaan. Dus we weten dat u gefilmd wordt op het moment dat de heer Heidakker geboren is. We komen bij punt 2, spreekrecht voor toehoorders. We hebben een drietal insprekers. In eerste instantie de heer Heidakker, en die komt met name voor het burgerinitiatief protestmanifestatie afbouw SMC en acute noodzorg voor de Putte Rozenburg. Dat is geen agendapunt vanavond. De heer Heidakker. U heeft circa 5 minuten. Ga weer. Moet ik indrukken? Dank u wel, voorzitter van de commissie Zorg, Welzijn en Onderwijs van de gemeente Hellevoetsluis. U zult begrijpen dat wij, uw burgers uit Hellevoetsluis, maar ook die van de gemeenten Voorne, Putten en Rozenburg, met name de commissie betreffende de zorgwekkende toestanden op het gebied van acute noodhulp, het een en ander te vertellen. U heeft de presentatie gezien als het goed is, die wij hebben georganiseerd en gehouden. En die is, als het goed is, door de 4 nu ook behandeld. En gedurende 1 jaar zijn wij hiermee bezig met het burgerinitiatief, welke zich richt op deze randtoestanden. We hebben op 5 september jongstleden getracht de 4 zorgautoriteiten, te weten de zorgverzekeraar CZ, de directie van de HAM, Bert Prins, de directie SMC, SEH en de 4 burgemeesters van de 4 gemeenten voor de Putten aan elkaar te verbinden. Daar is niet veel uitgekomen, kan ik u zeggen. Wij alle hopen vanavond dat u een van de bindende factoren kunt zijn om namens ons voor elkaar te krijgen dat er beweging gaat komen in een zeer traag proces. Die zolang als het duurt zorgt dat het risico steeds hoger wordt dat de ene na de andere toekomstige slachtoffers zal overlijden door een zeer gebrekkige acute noodhulp in onze regio. U allen, wij allen, moeten zich echt zorgen gaan maken dat dit echt het scenario zal zijn waar wij als 200.000 zielen tellende bevolking mee te maken hebben. Zolang als dat er gesproken wordt, zal er niets gebeuren, is onze inschatting. Om onze angsten, de boosheid, het verdriet en onwelzijn weg te halen. Het zal je maar gebeuren dat die ene van de 9 ambulances die structureel te laat komen, dan een absoluut aanvaardbare norm van 15 minuten na de eerste melding, net uittreft. Het is te laat. En te laat is als het gaat om acute nood dodelijk. De ambulancebroeders en zusters die rijden meer dan dat ze naar de zorg kunnen bieden aan meer slachtoffers. Zij die er niets aan doen of niet mee willen veranderen, zijn daar beter degelijk aan, laat dat duidelijk zijn. Wat ons zorgen baart, en dat zou bij u als commissie niets anders moeten zijn, dat er een doelgroep die werkzaam zijn in de zorg, u er niet besloten hebben zich niet extra in te willen zetten om acute noodhulp te bieden. Dat zijn met name de huisartsen op voorheen. Wij vinden dat als burgers schandalig en onaanvaardbaar. Daar hebben wij dan ook actie op ondernomen die zijn weerga niet zal kennen. Het burgerinitiatief is ruim geïnformeerd over de oplossingen die er kunnen worden geboden. U heeft de cijfers gezien. Er zit 8,5 miljard in de buffers van de schuldige zorgverzekeraars. Die weigeren onze aangedane oplossingen te aanvaarden en uit te voeren samen met de grote stedenziekenhuisdirecties, de commissarissen, vormen ze een kartel die de zorgmacht hebben en bepalen hoe de regionale ziekenhuizen worden ingericht en geëxporteerd. Ook in politiek Den Haag wordt gezegd, er zijn nog 20 regio's met dezelfde problemen in Nederland. Willen we een andere koers gaan varen, dan stijgen de zorgkosten, zeggen ze, uit het plan en dan moeten de zorgpremies omhoog. Ja, onzin, dat is 8,5 miljard in die buffers. Ik heb daar ook verteld dat met dat geld, dan kan ik heel Voorne, Putten een week meenemen naar Ibiza en dan hou ik nog. De handdirectie geeft de gemeente mooi uit de cijfers over wachttijden. Ja, daar stuk je wel misschien.
U wordt voorgelopen, wij weten wel beter. Het is alleen maar bedoeld om een eigen bezuinigingsdienst te staven en niet om onze zorgen uit het hoofd te halen. De burgemeesters die zijn bezorgd en voelen zich ernstig betrokken bij ons als inwoners. Echter probeert ze de macht om tegen het kartel op te kunnen treden. Dat vinden wij belachelijk. Wij eisen als burger per 1 januari 2016 1 of 2 extra huisartsenposten opvorderen, bemand met de zorgdragende en verantwoordelijke lokale huisartsen, met daarbij ieder een eigen apotheek. Terug met die hoopiste boodschap. Heeft u wel eens gedacht aan een deeltijdapotheek? De spoedeisende hulp in het SMC moet 24 uur per dag, 7 dagen in de week opengesteld worden, met een 1,5 lijnzorg. Dat betekent dat slachtoffers in noodsituaties voor minimaal 48 uur op care-bedden moeten kunnen worden verpleegd. Er loopt een project in Donker, is ons verteld, in Den Haag. De aanrijdtijdennorm, later dan 15 minuten, die moet weer terug naar 5% gebracht worden. Dit kan alleen als aan onze eisen voldaan wordt. De kortere ritten blijven op de eilanden voor zowel de ambulances als de burgers. Niet meer in de files of uiteraard onze dichte burger of openstaande burger. Geen verre reizen meer voor slachtoffers, patiënten en hun gevolgen. Dit bespaart miljarden op termijn. Wij willen bij u en de andere gemeenten gebruik maken van het burgerinitiatiefrecht. Dit wordt eigenlijk op het moment door de 4 burgemeesters tegengehouden. Wij zijn niet welkom in de raad en het college van BNW. Men geeft als argument dat het onderwerp de zorgwerkende toestanden op het gebied van acute noodhulp geen zaak is voor een burgerinitiatief. Onzin, zeggen wij. De burgers hebben het recht hun grieven daar te vertellen en oplossingen aan te dragen, CQ te eisen. De zorgmacht moet aan de burgemeesters worden overgedragen. Daar strijden we voor en zullen doorgaan tot het zover is. De wet zal daarop aangepast worden, is ons beloof in Den Haag. Borgen onze veiligheid, haal onze angsten en verdriet weg, zorg voor welzijn, dan zijn wij niet meer boos. Om u te helpen geven we namens de burgers een aan u maar, de heer voorzitter, een set handboeien. Gaat u zich verbinden met uw overige raadsleden en burgemeester en wethouders? Wij zullen ons burgerinitiatief aanvragen voor wederom een gesprek, maar dan met het voltallige gemeentebestuur van Hellevoetsluis en ook bij de overige gemeenten. Wat u nog moet weten, of misschien al weet, is dat alle 4 zorgautoriteiten waar wij 5 september voor hebben gestaan, allemaal zo'n set hebben gehad om zich met elkaar te verbinden. Nou, dit zou u ook kunnen helpen om uw burgemeester aan u te binden, om met elkaar hiervoor te zorgen. Alsjeblieft. Dank u. Bedankt. Dank u voor uw aandacht. En als er nog vragen zijn, dan hoor ik dan. We komen even dadelijk terug. Mevrouw Verschoor en dan meneer Van Kooij. Meneer, dank u. Dank u voorzitter. Bedankt voor uw inzetting. Afgelopenheid ook. Ik heb al even een vraag. Ik begreep uit het burgerinitiatief dat u onder andere bezig bent om te inventariseren onder huisartsen. In hoeverre zij zelf bereid zijn om huisartsenpost te bemannen. Heeft u daar ook een enige indicatie van terug? Dank u. Ik heb 1 mail gekregen van een inwoner en die heeft mij geantwoord dat zijn huisarts zich uit het overleg heeft getrokken. En van het overleg waar de huisartsen toen unaniem hebben verklaard zich niet in te willen zetten voor de huisartsenpost. En dat is eigenlijk het enige wat ik hoor. Ik heb dat niet nog kunnen nagaan. Ik heb ze 4 weken de tijd gegeven om mij antwoord te geven. Ze hebben, alle huisartsen hebben een brief van mij gekregen namens het burgerinitiatief. En er is tot op heden nog niemand die dat ook heeft gegeven van de huisartsen zelf. Dus ik wacht met ijdele hoop dat ze voor 5 november aangezet.
Oké, dank u wel. Mevrouw Verschoor. Nog aanvullende vragen stellen. Tweede ronde, zodanig. Mevrouw Verschoor. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, bedankt voor uw pleidooi. Wat voor mij niet helemaal duidelijk was, is, u zei dat BMW u afraadde om een burgerinitiatief te beginnen. Had er staan een reden voor, weet u ook waarom? Maar wat ik al zei, ik heb, de intentie is eigenlijk om het aan te vragen. Je hebt daar ook uiteraard bij elke gemeente 50 handtekeningen nodig. Nou, voor elke goed is dat niet aan de orde en ook niet voor de missen waard. We hebben meer dan genoeg handtekeningen. Ik heb inmiddels 1036 handtekeningen, dus dat is wel voldoende. Maar bij Brielen en bij Westvoorde, daar is me wel gevraagd om in te spreken bij de commissie, maar ze zeggen allemaal dat een burgerinitiatief hier niet voor is bestemd om voor het volledige college om daar vragen in te stellen. En dat verbaast ons natuurlijk, want ik denk dat voor het hele college, burgemeester en wethouders, dat het wel degelijk belangrijk is dat zij, en de burgemeester is met name hoofdverantwoordelijk voor ons veiligheidsgevoel en ons welzijn, denk ik. En ik denk dat meerdere mensen daar mij in steunen. Maar ik krijg als antwoord van alle vier de griffiers dat het eigenlijk geen burgerinitiatief agendapunt is. Nou, dat maakt me zorgen. En vandaar dat ik dat vraag, neem dat mee in je eigen gemeenteraad. En vraag het aan de burgemeester of ze dat, ik weet niet, is het hier een dame? Inmiddels? Het is een dame. Inmiddels, ja, oké. Maar we hebben er ook één, dus wat dat er gaat zijn in evenwicht. Maar ja, ze was er dan maar in. dat is het antwoord eigenlijk. Ik krijg daar geen toestemming voor in de eerste plaats. Misschien over uw informatie, u heeft geen toestemming nodig voor het college om een burgerinitiatief in te dienen. U kunt het gewoon doen. Nou, ja, maar dat gaan we ook doen hoor. Het is dus niet zo dat we het niet doen, maar het wordt ons tenminste ontraden. Tenminste, eigenlijk wordt het advies gegeven. Het is, of eigenlijk mede dat het geen burgerinitiatief zaak is. Het is helder. Meneer Van Rooij. Dank u, voorzitter. Meneer Heibakker, allereerst onze complimenten voor uw vasthoudendheid in deze kwestie en uw inzet om de boodschap overal te verkondigen. U heeft een heel verhaal gehouden over allerlei zaken die betrekking hebben op de geneeskundige zorg, de ambulances, de HAP, de spoedeisende hulp. Maar u noemde op een gegeven moment dat u bereid bent tot acties die zijn weerga niet kennen. Toen kreeg u mijn belangstelling en ik ben benieuwd wat die dan wel mogen zijn. Eerdere acties tot nog toe zijn er ook niets uitgelopen, omdat het tegen een hele grote dikke muur aanloopt. En daarnaast heb ik nog een vraag van de zijde van onze partij is een aantal jaren een advertentie geplaatst. Met een oproep eigenlijk van meld de noodtoestand. En geef aan wat er mis is. En toen hebben we helaas uw commentaar niet ontvangen. Dat hadden we wel graag gehad. Tot zover in eerste instantie, voorzitter. Dank u, meneer Heibakker. Even tot laatste. Dus u zegt dat u mij een mail heeft gestuurd of een vraag heeft gesteld om te antwoorden? Ja, via de krant, via de pers. Een algemene oproep aan de burgers. Meld noodtoestanden, meld vervelende situaties die te maken hebben met spoedeisende hulp en de HAP. Ja, ik ben lid van HAP-meldpunt en ik weet dat daar de initiator, zeg maar, de heer Maasdam is. En die zit ook in jullie groep. Dus ik ben van mening dat ik daar niet op hoef te reageren, omdat dat al een initiatief is wat vanuit deze groep komt naar mijn idee. Meneer Westbroek, die is daar ook bij betrokken. Wij zijn hier bij elkaar geweest met een man of 5. En we hebben daar dit burgerinitiatief met name ook opgezet. Een van de onderdelen is dan uiteraard de huisartsenpost. Dat is voor hier het belangrijkste. En op de eerste vraag om daarop in te gaan, hoe ver kan je met een actie gaan? Ik zou liever elke huisarts in de handboeien zetten en laten aanhouden door de politie. Maar ja, zo ver kan ik niet gaan natuurlijk, dat doe ik ook niet. Maar we gaan wel het aankaarten
in ieder geval bij de tuchtcollege van onze gezondheidszorg. En die gaat dan maar een onderzoek instellen. Ik heb ook al de Landelijke Huisartsenvereniging aangeschreven en die gaat ook een onderzoek starten. Daar hebben ze me vandaag beloofd. Dus de huisartsen kunnen een boodschap maken. Zowel dames als heren huisartsen. Dank u wel. Had de heer Slavenburg nog een vraag en dank u dat we nog een tweede vraag stellen. Meneer Slavenburg. Dankjewel, voorzitter. Allereerst namens de fractie van de VVD dank voor uw vasthoudendheid. Het is fantastisch om te zien hoe burgers zich vast kunnen bijten in punten waar het voor ons als raad gewoon heel moeilijk is om een voet achter de deur te krijgen. We hebben het vol geprobeerd in samenwerking met de wethouders en andere gemeentes om hier helderheid over te krijgen. Het is ons ook niet gelukt. Ik hoop van harte dat het natuurlijk wel lukt. U heeft de presentatie op 21 mei volgens mij ook gegeven in Nissewaard. Ik heb naar het filmpje gekeken en op een gegeven moment was er daar sprake van dat een gezamenlijk voorstel van de HAP en de SMC naar de beleidsgroep huisartsen ging. Om invulling te krijgen rondom de spoedeisende hulp. Is daar ondertussen reactie op gekomen? Is daar iets mee gedaan? Niet dat ik weet. Het enige, kijk, de insteek van deze presentatie die u heeft gekregen, en die is inmiddels alweer uitgebreid, doordat er informatie bij komt, en dat doen we, zijn we daar geweest. Hebben we dus ook informatie gekregen, staan er ook weer bij. Maar de insteek van dit burgerinitiatief van deze presentatie was voor een dag eerder, voor al die zorgautoriteiten, de inspectie voor de volksgezondheid, dus u heeft die namen kunnen lezen. En, de helft heeft zich netjes afgemeld en de andere helft die zijn gewoon zonder kennisgeving weggebleven. En vandaar dat ik dus in de gemeente, maar ook bij de commissie, dat is dan zorg en werk volgens mij, heb ik dit nogmaals uitgelegd. En dat is echt goed ontvangen. En daar zijn ook heel veel vragen op gekomen. Ja, wat ik eigenlijk bedoelde, want er was toen sprake van een voorstel wat die kant op zou gaan. Is dat voorstel er gekomen? En als dat voorstel er gekomen is het dan niet op gereageerd? Of is het dan het voorstel richting naar de beleidsgroep huisartsen niet gekomen? Omdat wij ook al eerder als de raad geconstateerd hadden dat de groot deel van de problematiek juist veroorzaakt werd door de huisartsen. En in hun coöperatie, dat ook de club is die daadwerkelijk wat zou kunnen doen. Daarom vond ik het wel heel interessant dat namens de SMC en de HAP er een gezamenlijk voorstel zou gaan rondom de spoedeisende hulp. Dus ik vond het wel spannend, maar het is niet geen. Ik heb daar niks van vernomen, want de wethouder zou mij op de hoogte houden, met name de heer Van der Schaap. En wij hebben er niks van vernomen hoe ver dat is uitonderhandeld of over is gesproken. Wat ik wel weet is dat ze na 5 september 1,5 week bij elkaar zijn geweest. En maar dan ontbraken weer onze zorgverzekeringsvrienden. En ik had juist gevraagd om gaan met z'n vieren nou die handboeien doen en wint elkaar. Maar dan zitten ze weer met z'n drieën naar elkaar te wijzen, of in ieder geval naar die vierde te wijzen. En dat is wat er gebeurt. Men wijst steeds naar een ander. En men moet gewoon een keer elkaar uiteraard aanspreken en recht in de ogen kijken en de verantwoordelijkheid nemen. Oké, dank u wel. Meneer Dankert. Dank u, voorzitter. Ja, ik heb in aansluiting nog 2 vragen aan de wethouder hierover. De eerste is de wethouder vragen in hoeverre hij overleg heeft in zodanig forum dat hij ook weet wat de huisartsen zelf vinden. Want ik hoor van meneer Heidakker dat hij probeert te achterhalen in hoeverre huisartsen nou bereid zijn om zich in te zetten voor een huisartsenpost. Misschien kan de wethouder iets meer druk op zetten om die informatie te krijgen. En de tweede vraag van de wethouder is naar aanleiding van het verzoek op de burgerinitiatief en het inspreken in college. Wat de wethouder er zelf over te zeggen heeft, wat zijn mening daarop is. Dank u. Dank u wel. Ik stel vast dat dat vragen zijn die dadelijk bij rondvragen en portefeuillehouder horen. Dus de wethouder kan er straks op reageren. In ieder geval, meneer Heidakker, dan dank ik u voor uw mening. Ja, dank u. Ik vraag, uw eerste vraag was, willen wij overleg met de huisartsen? Nou,
zoals u weet, het college is geen actiegroep, maar probeert de zorgen die wij hebben nog steeds, waar we duidelijk over zijn als college over de hap, het verdwijnen van de hap, proberen we natuurlijk op een andere manier te organiseren. Onze zorg is ook uiteraard de 24 uur spoedeisende in het ziekenhuis van Spijkenisse. Wat hebben wij inmiddels georganiseerd? Dat is 4 wethouders hier op het eiland. We hebben een structureel overleg met de bestuurders van 2 ziekenhuizen, van het ziekenhuis, het SMC Spijkenisse en het ziekenhuis in Dirksland. Daarbij zit ook de heer Prins van de huisartspost Rijnmond en een vertegenwoordiger voor de putten van de huisartsen. Dus we zijn wat dat betreft aan tafel, om het zo maar te noemen. En aanstaande, of in november, zullen wij daar onder andere aan de orde stellen natuurlijk het overzicht van het tweede kwartaal van zowel de ambulances als de huisartspost in Spijkenisse. Wat daar de effecten op dit moment zijn. Dus dat is denk ik het antwoord op uw vraag. Voorzitter, ik denk dat dat niet mijn vraag was. Hebben wij nou duidelijk op de huisartsen erin zitten? Ja, ik denk het wel. De huisartsen zijn niet hier of voor eensluidend. Maar de meerderheid vindt de oplossing om gezamenlijk iets bij de dienst te doen geen slechte oplossing. Oké, dank u wel. Zijn er andere mededelingen vanuit het college? Voorzitter, was nog een andere vraag? Ja, kan ik ook. Het verzoeken van het burgerinitiatief, nou, ik zou het graag aan bij de woorden van de voorzitter. Het college, in ieder geval mij is niet bekend dat het college een verzoek heeft gehad voor het burgerinitiatief en wij gaan er ook niet over. Dat is een zaak voor de gemeenteraad. En daar zijn stelregels voor. Zoals de voorzitter ook zegt, het staat iedereen vrij om een burgerinitiatief natuurlijk in gang te zetten. Oké, dank u wel. We hebben hiermee de eerste termijn gehad. Nee, op dit is het punt geen punt van inspraak. Ik heb op ons punt nog helemaal geen reactie nodig bij op de eerste termijn. Maar er is nog geen eerste termijn. Ik heb een antwoord van de wethouder gehoord. Uitzondering sta ik u nu even in de gelegenheid om een korte reactie te geven. Op de vraag ik dat van de landkaart, wat u gezegd, dat er een gesprek gaande gaat komen dat de huisartsen en de directeur van de huisartsenpost en u als wethouder met elkaar in gesprek gaan, dan hoor ik u toch duidelijk zeggen dat het de bedoeling is dat die huisartsen zich dan gaan inzetten voor een hap in Spijkenisse. En dat is onze bedoeling. Die huisartsen die hier werkzaam zijn vormen, die moeten zich gaan inzetten voor die extra hap die er moet gaan komen. En dat kan een deeltijdhap zijn, maar zij gaan zich niet inzetten in Spijkenisse, want daar lopen wel willende huisartsen die dat wel kunnen bemesten. En dat zou ik toch graag anders oplossen zien. En dat was mijn vraag aan u, of u daar dan ook even wat meer aandacht aan wil besteden als u in gesprek gaat met die huisartsen van voor. Oké, dank u wel. Even wethouder, hoe is dat nou even antwoord op gegeven? Volgens mij voorzitter een antwoord geven op de vraag van de heer Nakkaart hoe de huisarts hier erin ziet. En daar hebben we een antwoord op gegeven. En wij vinden het heel vervelend dat allemaal in een cijfers weg is. Wij monitoren alle negatieve effecten en bespreken dat met de groep gelukkig heel breed samengesteld, zoals u hebt gezegd. Oké, dank u wel. Hij dank u ook u bedankt. Ja, als het nog heel even mag. Nee, dat kan niet. Dat mag niet, maar wij gaan gewoon door totdat wij ons bereikt hebben. Dus in uw burgerinitiatief. Dat gaan we doen.